DSM eCompany houdt verschillende besloten kennissessies van 90 minuten per sessie. Waarom hebben jullie daarvoor gekozen? We willen als ISM eCompany zijn en graag kennispartner zijn van de webwinkelvakdagen. Vorig jaar hebben we ook een aantal sessies verzorgd, kleiner. En nu willen we wat meer diepgang kunnen bieden. En daar zoeken we eigenlijk natuurlijk ook mensen voor die openstaan voor de diepgang. Dus wat dat betreft is het prettiger als je dan weet, als mensen zich moeten inschrijven, creëer een bepaalde barrière. En dan weten we dat mensen echt gewoon geïnteresseerd zijn in het onderwerp. En dan kun je gedurende die anderhalf uur gewoon even echt lekker de inhoud in. Dat is een beetje het achterliggende gedachte. En de deelnemers aan jullie sessie, wat krijgen die mee in een notendop? We doen sessies eigenlijk op verschillende kennisgebieden. Ik heb er vanochtend een gedaan over social commerce. En mijn collega doet er straks eentje over conversieoptimalisatie. Gisteren hebben we gesproken over persuasive marketing en hoe je als webwinkelier ervoor kunt zorgen dat je pagina's zo verleidend mogelijk zijn. En daarnaast verzorgen we ook nog cases over het opstellen van een business case. Dus de kostenbaatanalyse, wat is mijn propositie, wat is mijn strategie? En als laatste nog de do's en don'ts. Dus eigenlijk, we zijn een full-service e-commerce bureau. En we proberen alle aspecten binnen onze propositie eigenlijk kort aan de orde te laten komen. En heb je een gouden tip voor webwinkels die nog geen duidelijke social media strategie hebben? Heb je daar een tip voor? Ik heb niet de gouden tip, helaas. Als ik die had, dan had ik waarschijnlijk niet hier gestaan. Maar ik heb wel een tip. Het is niet zozeer een strategie maken, maar wel even erover nadenken. De productgedachte is het heel erg intuïtief om, althans is het vrij normaal om productinformatie te gaan zenden. Alleen dat is veelal niet waar mensen naar op zoek zijn. Dus denk je eerst heel even na, wie is mijn doelgroep? Wat verbindt mijn doelgroep onderling? Wat is hun algemene eigenschap? En waar hebben ze behoefte aan waar ik een rol in kan vervullen? En het hoeft niet altijd, dat is meestal niet eigenlijk, productinformatie. Wat vind je van de webwinkelvakdagen tot nu toe? Interessant, leuk. Vorig jaar zijn we hier ook geweest, het jaar daarvoor ook. Het is altijd weer een feest der herkenning. Je komt een hoop bekende mensen tegen. Voor ons een mooi moment om weer op een relevante manier bij onze doelgroep onder de aandacht te komen. Onze klanten komen hier ook. Komen een bakje koffie drinken. Die zijn ook bij onze sessies. Dus ik vind het leuk. Ja. En dan tot slot het concept van e-commerce partner. De eerste e-commerce service provider die vandaag hier gelanceerd wordt op de webwinkelvakdagen. Wat vind je daarvan? Ik denk dat het een goed initiatief is. Ik denk ook de transparantie prima. Hè? Dus met welke partners werk je samen? En klant kan er dan zelf voor kiezen uiteindelijk om bijvoorbeeld daar een schakel tussen te halen. En te zeggen ik wil gewoon zelf met de specialist aan tafel. Dus prima. Hoe meer partijen zich uiteindelijk bezighouden met e-commerce. Hoe beter dat voor de hele markt is. Hè? En daar heeft iedereen profijt van. En uiteindelijk, en daar gaat het om, de consument het meest. Want we willen gewoon graag dat consumenten als ze online gaan winkelen een prettige, fijne ervaring hebben. En gewoon netjes hun producten geleverd krijgen. Dus welkom.